Het is woensdagochtend en ik sta hier voor het zorgcentrum in Naalsmeer. Hartstikke leuk. Ik weet toevallig dat Eddy Christiani, voor de jongeren onder jullie is dat iemand van heel lang geleden. Maar het was iemand die zeg maar voor de oorlog en tijdens de oorlog een hele grote popster was en werd. Zo moet ik het ook zeggen. En die man heeft heel veel hits gehad. En het was de eerste Europeaan die op een elektrische gitaar speelde. En tijdens de oorlog moest hij vluchten omdat de Duitsers dachten dat het een soort wiegelied was. En dat had iets te maken ook met het verzet. Dus het is ook wel iemand die wat betekend heeft. En daarna weer een soort comeback maakte. En met spelen, hij trad op met de grote der aarde. Hij wordt vandaag 98 jaar. Ik moet zeggen, dat is dus donderdag vandaag. Maar ik ga er iets eerder heen, want ik denk dat er morgen toch wel wat toeloop is van oude bekenden. Alhoewel de meeste collega's van hem helaas overleden zijn, leek het me leuk om een mooie grote taart te brengen met 98 kaarsjes. En namens het ouderfonds en mezelf. Dus we gaan nu naar het verzorgingscentrum waar die zitten. En dan kijken of je het leuk vindt dat we de taart komen brengen. Dus loop gezellig mee naar binnen. Zitten we goed hier? Nee, denk het niet. Moet de andere kant op of niet? Nee. Gaat het goed, jongen? Kijk, jongens, is een vrouw kok. Dag. Goedemorgen. Gerard, hallo. Ja, meneer Joling. Aangenaam. Ik kom al eens aan de deur met de taart. Oh, heel goed. Mag ik zeggen, gaat hij hem geven? Of, ja. Dat is wel de bedoeling, maar heb je iets van een karretje waar we hem op moeten kunnen zetten, of niet? Ik heb er gewoon met twee handen van. Dat vind ik ook prima. maar kijk even naar het ding. Oh, kijk eens eventjes, jongens. Kijk, je met twee handen zo... Ja, fantastisch. Pak hem even. Haastekertje, lucifertje, het feestje beginnen. Hoe oud mag je worden, hè? Goeiedag! Oh ja. Eddy Christiani is ook meemaken. Lang zal je leven. Maar ik denk, dan gaat er misschien ook weer van alles gebeuren. Dus ik kom u deze taart aanbieden namens het ouderenfonds en namens mezelf. Kan ik nog een beetje blazen, denkt u? Blazen ook. Zullen we het proberen? Vindt u mooi, taart? Ja! Super. Zet u hier. Goeiedag allemaal. Van harte gefeliciteerd. Ja, ik zal wel. Je zit er trouwens mensen kort, hè? Leuk. Ja. Die kaas er van houden. Ja, dat is niet prettig, hè? Nee, je kop is er al, hoor. Ja, je mag er eigen hoofd op eten, hoe vindt u dat? Kijk eens hier op de foto. Dan neem ik de snotdas met het kobertje. Ziet u dat? Ja. Alsjeblieft. We moeten nog een foto maken hoor. Erg hè? Wel hè, kan wel hè? Ja. Heel goed mevrouw. Ja. Maar heeft u deze man ook herkend? Nee. Nou, als ik zijn naam zeg, dan kent u het meteen. Ik weet niet meer. Eddy Christiani. Ja. Oh, ja, maar dat is een ouwe. Ja. Als het koninkrijk is, word je dan mevrouw. Ja. Dankjewel. Heel graag gedaan. Dankjewel, jongens. En veel plezier ook. Dankjewel. Nou, jongens, het is een mooie dag. Wat was het dan weer? Ik geef jou even een hand. Dankjewel, hey, jongen. Jij, hartstikke heel graag gedaan. Aan op de hoogte. Precies, heel graag gedaan. Toeg!